KFPS Hengstenkeuring 2026. We gaan beginnen met bezichtiging nummer 2 van de eerste groep. De eerste is binnen. Ja mensen, dan is het weer zover. Het gaat beginnen. Het gaat om de nummer 1 in de tweede bezichtiging. We are starting with number 1, nummer 1, de nummer 1, Mart van de Noesterhoeve. Zijn zoon van de Rommert, 498. U ziet de gegevens natuurlijk ook weer prachtig in beeld gebracht. Rommert, 498 is de vader. Moeder is een ster sportmerrie van Jisse 433. Paard is fokt en in bezit van de Pieter Okkema in Witmarsum. Mart van de Noesterhoeve om mee te beginnen. Nou, stokmaat, alles vindt u ook in de catalogus. Je ziet ook staan op het scherm welke stam de hengsten komen. De catalogus is natuurlijk ook weer te koop hier. En dat is een mooi naslagwerk. Je kunt alles nog eens nalezen over de hengsten die hier gepresenteerd worden.
Keuringsbaan ligt er fantastisch bij. Dank aan V2 Facility, mensen die al vanaf 29 december hier begonnen zijn om alles op te bouwen, op te laten bouwen. Het ziet er allemaal weer geweldig uit. Voor de hengstenkeuring, hengst nummer 78, nummer 78, nummer 78, 78, whisky van de Landenwersch. Is een zoon van hengst Mijnte 490, komt daar een stermerrie van Tjalle 454. Gefokt bij Marti te Luggenhorst in Eibergen en in bezit van Vriesenstal Manel Sint-Johannesga. Mijnte 490 maal Tjalle 454. Just standing there, I thought I was only dreaming, yeah. I kissed you then once again. You said you would come and dance with me. Dance with me. Across the sea, feel the motion of a fire dream. Doctor, can't you see I'm burning, burning? Oh, doctor, it's a night. It's such delight. We all leave before morning light. Please don't go. No, please don't go. 'Cause I don't want to stay here on my own. Doctor, can't you see I'm burning, burning? Doctor, it's not me. Doctor, can't you see I'm burning, burning? Oh, doctor, it's not me. Breathe your love on me. Take away my name. Fever, lay your hand on me. Never be the same. In deze tweede bezichtiging catalogus nummer 57. Nummer 57 in de keuringsbaan. Next to go, nummer 57. Nächste hengst nummer 57, l'étalon suivant de nummer 57. Julan van Gerlize. Vader is Tiemen 503, moeder een stermerrie van Marcus 491, fokker J. van Ende in Wezen. En de eigenaar Hendrik Eppinga uit Oude Mirden.
Nou, stokmaat. Allerlei informatie op het scherm te lezen van deze Julan van Gerlize, de derde hengst in deze eerste groep. Timen Marcus Wisse. En dan gaan we door met hengst nummer 9. Tweede bezichtiging van catalogus nummer 9. Nummer 9, de nummer 9, Wessel van Riek en Chic. Het is een zoon van de hengst Lodewijk 431. Moeder is een kroon triple A-merrie van de hengst Sake 449. Deze Wessel werd gefokt door Johan Veenstra en Westie Teling in Sumarum. Zijn ook de eigenaren van hengst nummer 9. Lodewijk, dan Sake en dan Beert.
Volgende hengst wordt voorgesteld aan de hengstkeuringscommissie. Hengsten hebben natuurlijk al een etappe achter de weg. Begonnen allemaal met de eerste bezichtiging eind vorig jaar in Harich. Er is al een behoorlijke selectie geweest. Meer dan 300 hengsten in die eerste bezichtiging. En in de tweede bezichtiging zijn er uiteindelijk 120 overgebleven. We zijn bij catalogus nummer 71. 71 in de tweede bezichtiging. Nummer 71, 71, Wart van het Waad. Treft hier een zoon van Tjebbe 500. Moeder is een kroon triple A-merrie van Johannes 484. Hengst gefokt bij T. Bruggeling in Holwert. Eigenaren zijn T. Bruggeling en stal Chardon. 71 dus. Tjebbe 500, dan Johannes 484, dan Beert 411.
Beoordeling van hengst nummer 196. Nummer 196. 196. 196. 196. Wout van het Lansink. Zoon van Mijnte 490. Uit een sterdubbel A-merrie van Omer 493. Fokker-eigenaar M.H. Lohman uit Zwichtelte. Dus nummer 196, Mijnte 490, dan Omer 483 en dan Norbert 3444. Altijd heel interessant. De jonge hengsten van ons KFPS die een tweede opwachting maken hier op de hengstenkeuring. Deze rubriek zo dadelijk de laatste uit de eerste groep. We hebben ook alweer het eerste applausje kunnen horen vandaag. Mooi dat u meeleeft met de presentatie van de jaargang 2023 in dit geval.
Opgesteld voor de hengstencommissie hengst nummer 160. Catalogus nummer 160. Next stallion 160. De nummer 160, de nummer 160, Wim van de Sleger. Treft hier een zoon van de Auwert 514. Uit de modelsport dubbel A-merrie van de hengst Pier 448. Fokker, eigenaar Nicky Slegers in Nuenen. Dus de nummer 160, Auwert 514, dan Pier 448. En daarachter Challe 454. She got nowhere to run to, to run to, to run to. Though she knows there's no one there, no one there to run to, to run to, to run to. All things under the sun are one, are one. All things under the sun are one, are one. Like satellites. Satellites, we are gonna find our way. All things under the sun. He keeps coming for more. With his money sent, hands bang banging the door. But this time she won't be home. Took a chance and her kids, now she's free to roam. And though it seems she got nowhere, she got nowhere to run to, to run to, to run to. And though she knows there's no one there, no one there to run to, to run to, to run to. All things under the sun are one, are one. All things under the sun are one, are one. Like satellites. Satellites, we are gonna find our way. All things under the sun are one. If you love a gamer, dancer, poets, or just scream your heart out loud. If you love a gamer, dancer, poets, or just scream your heart out loud. All things under the sun. Like satellites, satellites, we are gonna find our way. All things under the sun. Is it getting better? Or do you feel the same? Dat waren de tweede bezichtiging hengsten in de eerste groep. Hele collectie komt binnen en zo dadelijk de uitslag van de jury.
Ja, dames en heren, nog even een globale blik op de eerste groep hengsten van onze hengstenkeuringscommissie. Commissie is eruit. We gaan zo dadelijk het woord geven aan de voorzitter Corrie Terpstra van de Meer. Uitslag groep 1. Goedemorgen, van harte welkom ook vanuit de hengstenkeuringscommissie. 2 spannende dagen voor de boeg met veel hengsten te keuren. Ook mooie groepen hengsten om te keuren. De tweede bezichtiging van het hengstenselectietraject. De naam geeft het al aan, het is een selectietraject, dus we gaan deze 2 dagen ook selecteren. Daarbij meewegende alle facetten van de keuring, rasbouw, beenwerk, ook afstamming, verwantschap en de indexen. We gaan proberen daar een weloverwogen keuze in te maken. Ja, de weloverwogen keuze. We wensen alle fokkers en eigenaren succes. En vergeet vooral niet te genieten deze dagen. Dat gaan wij als hengstenkeuringscommissie ook doen, denk ik. Dan de uitslag van de eerste groep. Nummer 1 wordt uitgenodigd voor de voorrijdagen. Een 6-jarige hengst die iets edeler in de rasuitstraling kan. Een hengst die een correcte, sterke bovenlijn heeft. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Hengst laat een stap zien die taktmatig is en draf met veel kracht en balans. Ook een goed zweefmoment. Dus we zijn benieuwd wat hij in de voorrijdagen gaat doen. Ja, okay. Nummer 78, een hengst met een mooi front, een goede rasuitstraling, veel behang. Een bovenlijn die op een lendende partij wel iets sterker mag zijn. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. Is ook iets week gecoat in het voorbeen. De stap is voldoende taktmatig en actief. In draf zien we een draf die voldoende buiging heeft, maar die iets meer ruimte mag maken. Ook iets meer souplesse mag tonen. Deze hengst krijgt geen uitnodiging voor de voorrijdagen. Nummer 57, een hengst met een voldoende rasuitstraling. Ook een mooi front, goede schouderligging, voldoende in de bovenlijn. Hengst heeft een erg hellend kruis. Een hengst met een goede voorbeenlengte is erg sabelbenig in het achterbeen. Het beenwerk is van goede kwaliteit. De stap is kort, zou ook iets meer regelmaat mogen tonen. In draf zien we een hengst met voldoende souplesse, ook met een goed voorbeengebruik. Maar zou iets krachtiger nog in het achterbeen mogen doortreden. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 9, een hengst met voldoende jeugduitstraling. Iets horizontaal in de hals, met een iets steile schouder. Is voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is hard en droog, ook lang gecoat, ook verder correct gesteld. In de stap zien we een stap die toch erg kort is, ook iets gehaast, waarbij die het voorbeen iets ruimer mag wegzetten. In de draf zien we een draf met voldoende ruimte, maar hengst mist de kracht en de draging in het achterbeen. Ook deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 71, een hele jeugdige hengst die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Ook iets edeler in het hoofd mag zijn. Een hengst met voldoende voorbeenlengte. Ook een correcte bovenlijn. Wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is erg fijn. Ook iets week gecoat. Wel van een goede kwaliteit.
is iets gehoekt in het achterbeen. In stap zien we een stap die in het voorbeen iets meer gelijkheid mag tonen. Ook iets krachtiger door mag stappen met iets meer lichaamsgebruik. In draf zien we een hengst die een goed achterbeengebruik heeft. Ook heel goed kan schakelen. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen vanwege de stap. Nummer 196, een hengst met veel rasuitstraling, veel front, ook veel behang met een correcte bovenlijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In stap zien we een actieve, ruime stap met een correcte afloop van het voorbeen. In de draf zien we een draf met veel balans en veel souplesse. Kan nog iets meer oprichting tonen, maar laat toch veel kwaliteiten zien. Hengst gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 160, een hengst met voldoende rasuitstraling die iets zwaar is in de hoofd-halsaansluiting. Ook iets verticaler in de hals mag zijn. Wel een hengst met veel voorbeenlengte, ook een correcte bovenlijn. Zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die toch erg kort is. Ook iets meer lichaamsgebruik daarin mag laten zien. In de draf zien we een draf met voldoende ruimte. Ook voldoende souplesse, maar zou meer kracht en meer tot draging mogen komen. Ook deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nog even samenvatten uit de eerste groep. Dames en heren zijn uitgenodigd zich te presenteren in de voorrijdagen catalogus nummer 1 en 196. Selected are the numbers 1 and 196. We gaan naar groep 2. En de eerste mag binnen in de tweede groep. Tweede bezichtiging, tweede groep, catalogus nummer 22 maakt zijn opwachting. Nummer 22, 22, Vende, Zep B. van de Vennehoeve. Is een zoon van Bartele 472. Moeder is sterpreferent van Beert 411. Gefokt bij haar Bles in 1. Haar Bies moet ik zeggen. Is ook eigenaar samen met mevrouw Visser uit 1. Dus Bartele 472, dan Beert 411 en Anton 348. Verwantschappercentage ziet u in beeld. Merriestam en de Stokmaat.
We gaan door met de tweede bezichtiging van de hengst nummer 254. Nummer 254 in de keuringsbaan, de nummer 254, de 154, Isbrand van Anna Borren. Zoon van de hengst Herre 524, moeder is een stermerrie van Tjalle 454. De fokkers zijn Arjen de Jong en Geke van de Zijp uit Tirns. In bezit van AP Bot Voorthuizen en veebedrijf SC Kat BV in Egmond aan den Hoef. Herre 524 maal Tjalle 454 en dan Beert 411.
Opgesteld in de keuringsbaan hengst nummer 304. 304. Next to go number 304. 304, 304, Watse van Horm. Vader is ook herre 524. Moeder een kroon dubbel A-merrie van Epke 474. De fokker J.P. Mensing in Zwelo. En de eigenaren SD Stables Milo en stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Dus nummer 304 van herre 524 maal Epke 474 en dan Haartse 425. Uitermate spannende momenten. Rofokkers, eigenaren die hier vandaag hun hengsten presenteren in deze tweede bezichtiging, zijn in de tweede groep aangekomen bij hengst nummer 262. Nummer 262. It's the number 262. 262, 262, Wieberen AL. Betreft ook hier een zoon van hengst herre 524. Moeder sterk preferent prestatie van Beert 411.
Hengst is gefokt bij A. Leijendekker in Witmarsum en in bezit van T. de Boer uit Sint-Johannesga. Dus de nummer 262, Herre 524, dan Beert 411 en Leffert 306. Hengsten kunnen in deze stedenbezichtiging aangewezen worden voor de voorrijdagen. En dat is wel onder voorbehoud van een goed sperma-onderzoek. Dat kan nog tot 15 mei. En onder voorbehoud van de veterinaire keuring die direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging hier plaatsvindt. Uitslag van die veterinaire keuring volgt komende maandag 19 januari. Overigens hebben na deze tweede groep huldiging van de aangewezen hengsten uit de groepen 1 en 2 met fokkers en eigenaren die straks in de ring worden verwacht. Stel nou nu voor hengst nummer 25. Nummer 25 is binnen. Het is de nummer 25, de nummer 25, de nummer 25, Ide A.J. Een zoon van Standard 447.
Nou, de stamboekmerrie van de hengst Velle 422. Gefokt bij SWAJ Loonstra in Grote Gast. En in bezit van de familie Age Okkema in Siegerswoude. Nummer 25, Standard 447. Dan Velle 422 en Dartsen 420. We gaan door in deze tweede bezichtiging met hengstnummer 169. 169, 169.
De nummer 169, de nummer 169. Vodka van de Sonderlerdiek is een zoon van de hengst Tiemen 503. Een stermerrie van Marcus 491. Fokeigenaar JQ Eppinga in Sondel. De nummer 169 dus. Tiemen 503, dan Marcus 491 en Nano 372. Laatste hengst in de tweede groep is catalogus nummer 56. Nummer 56. Nummer 56. 56, 56, Wietse van de Ipene Hekken.
Een zoon van Wieboud 511 uit de model triple A-merrie van de hengst Julius 486. Gefokt bij El Hartema, Wons. Is ook eigenaar samen met Janke Hartema uit Wons. Dus nummer 56, Wieboud 511, dan Julius 486 en verder 422. Laatste in deze groep. Na de bekendmaking van groep 2 gaan we huldigen. En dat geniet van de jonge hengsten, de jaargang 2023 in de tweede groep, tweede bezichtiging. Spanning gaat oplopen, mensen. De hele groep gaat weer binnenkomen. Stappen nog even rond. De jury kijkt de groep nog een keer aan. En daarna de uitslag. Vanuit de eerste groep zijn aangewezen voor de voorrijdagen nummer 1 en nummer 196. Spannend muziekje erachter van de firma Koopmans. Groep 2, kom binnen.
Hengstenkeringcommissie is eruit. We gaan naar de uitslag van de tweede ronde, tweede bezichtiging hengsten. De uitslag van de tweede groep. We beginnen met nummer 22. Een hengst met een goede rasuitstraling, een goed front. Is sterk in de bovenlijn, heeft voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit ook correct gesteld. In de stap zien we een stap die erg kort is. Hij moet ook meer de pas afmaken, meer doortreden, ook de bovenlijn iets meer loslaten. In draf zien we wel een draf met voldoende techniek, maar ook hier zien we een hengst die toch vrij strak in de bovenlijn blijft. Deze hengst gaat niet door naar de voorrijdagen. Nummer 254, een hengst met een voldoende rasuitstraling die iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel met een verticale hals, een goede schouderligging, ook correct in de bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, ook met royale hoeven. Is iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. In de stap zien we een stap die toch meer regelmaat moet tonen. Ook meer kracht vanuit het achterbeen. In de draf zien we eigenlijk hetzelfde beeld. Een hengst die iets krachtiger in het achterbeen mag doortreden. Ook iets meer oprichting daarin laten zien. Hengst heeft wel een goed voorbeengebruik. Ook deze hengst gaan we niet uitnodigen voor de voorrijdagen. Nummer 304, een hengst met voldoende jeugdige opdruk. Ook een voldoende front met veel voorbeenlengte. Een hengst die evenredig gebouwd is met een correcte bovenlijn. Het beenwerk is fijn en hard, ook lang gekoot. In stap zien we een voldoende takmatige stap, maar het zou nog iets meer losgelatenheid erin mag laten zien. In de draf zien we een hengst die opwaarts draaft met veel techniek in het achterbeen. Deze hengst krijgt een uitnodiging voor de voorrijdagen. ...262, een hengst met heel veel rasuitstraling. Mooi in het front, is iets gerekt in de verhoudingen. Ook zou iets op de lenden iets sterker aangesloten mogen zijn. Heeft wel een lang, maar iets hellend kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, zou iets langer gekoot mogen zijn. In de stap zien we een hele ruime stap met ook een goede tak daarin. In de draf zien we een hengst met een goede techniek in het achterbeen. Ook ruim en met souplesse, maar blijft nog iets op de voorhand lopen. Dit is een hengst die uit een zeer vruchtbare merrielijn komt met veel preferent bloed. Ook de hengst Gosse 526 zit in deze merrielijn. Deze hengst gaan we uitnodigen voor de voorrijdagen. Nummer 25, een hengst met een goede rasuitstraling, veel front. Een hengst die iets lichter in de hoofd-halsaansluiting mag zijn. In de totale bouw toch iets neerwaarts is, ook iets vroegrijp is. Hengst zou duidelijk op de rug meer aan mogen sluiten. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap zien we een hengst die erg gespannen is, ook erg kort stapt.
In de draf zien we een draf die voldoende ruimte heeft, maar die iets meer tot dragen mag komen. Ook iets krachtiger mag doortreden in het achterbeen. Deze hengst gaan we niet uitnodigen voor de voorrijdagen. Nummer 169, een hele jeugdige, sierlijke hengst met een lichte hoofdhalsaansluiting, veel lengte in de hals, met een correcte bovenlijn, ook veel lengte in het voorbeen. Het beenwerk is van goede kwaliteit, heeft wel een iets sabelbenig achterbeen. In de stap zien we een actieve stap met veel ruimte, die ook correct is in de bewegingsafloop in het voorbeen. In draf toont deze hengst heel veel lichtvoetigheid, draaft met veel balans, kan daarin ook schakelen. Ook deze hengst gaan we uitnodigen voor de voorrijdagen. Nummer 56, een hengst die iets jeugdigere opdruk mag hebben, wel met voldoende rasuitstraling. Hengst mist in de totale bouw iets de langgelijndheid, is ook iets neerwaarts in de bouw. Het beenwerk is hard en van goede kwaliteit, iets week gecoat in het voorbeen. In de stap zien we een stap die voldoende ruim is, ook met voldoende tact. In de draf zien we een draf die iets meer oprichting mag laten zien, die ook op dit moment nog iets de balans mist. Hengst mag iets meer tot dragen komen, heeft wel een goed voorbeengebruik. Ook deze hengst gaan we niet uitnodigen voor de voorrijdagen. Dank u wel. En dat was de uitslag van de tweede groep, uitgenodigd voor de voorrijdagen. Nummer 304, 262 en kadavers-nummer 169. Daar halen we de hengsten bij van de eerste groep, de nummers 1 en 196. Dan gaan we nu over naar de huldiging van de aangewezen hengsten uit groep 1 en 2. Fokkers, eigenaren van deze hengsten, verzoek ik om in de piste te verschijnen. Fokkers, eigenaren van de voorrijdagen hengsten, kom erbij. Winterdames komen al binnen met mooie bosbloemen in de handen. Dames zien er weer prachtig uit, hoort erbij. Folklore, traditie bij het KFPS. Maar dit is wellicht de toekomst. Weer een etappe verder, zeg ik altijd maar, richting de voorrijdagen. Hier zijn ze. De nummer 1 en de nummer 196 uit de eerste groep. En de tweede groep met de nummers 304, 262 en 169. Fokkers-eigenaren, kom erbij. Altijd een van die mooie momenten op zo'n hengstenkeuring van het KFPS. Prachtige groep jonge hengsten, dames en heren. Die zullen natuurlijk nog een ronde verder moeten bewijzen. Nummer 1, Mart van den Oosthoeven van de Rommert 498 maal Jisse 433. Met trotse Fokkers-eigenarenfamilie Pieter Okkema uit Witmarsum. Proficiat. ...196, Wout van den Lansing, zoon van Mengte 490, maal Omar 493...
Volgens eigenaren MH Lohman in Zwichelte. ...304 Watse van Horp. Herren 524 maal Epke 474. Fokt bij JP Mensing in Zwelo. Eigenaren de ST Stables Mierlo en Stoetrijk Galloper in Berkel en Roderijs. 262 Wieberen AL. Ook een zoon van Herren 524 uit de wenning van Beert 411. Uit de fokkerij van A. Leijendekker, Witmarsum, eigenaar T. de Boer, Sint Johannes Ga. 169 Wodka van de Sonderludiek, zoon van Tiemen 503. Uit de merrie van Marcus 491, fokeigenaar JQ Eppinga in Sondel. We zien het felicitaties van de leden van de Hengstenkeuring, commissie Corrie Terpstra van der Meer, Ellen van Gastel en Popke van der Meulen. Mooi fotomoment, vastgelegd door onze hoofdfotograaf Digishots. Feestelijk moment, bloemenhulde en de rood-wit-blauwe rosette aangehangen. Weer een stapje verder op weg naar die felbegeerde titel KFBS Stamboek Hengst. Maar er is nog een weg te gaan. Mooie reacties van de fokkers-eigenaren. Dag kan niet meer stuk, hoor ik al zeggen. Nou, daar doe je het voor. Ik zeg het, mooie fotomomenten wordt allemaal even vastgelegd. Super om ook even de mensen te zien achter deze hengsten, fokkers-eigenaren. Gefeliciteerd. Ja, en dan denk ik dat de hengsten nog één keer aan u voorbij komen. En dan gaan we door zo dadelijk met de derde groep. Aangewezen voor de voorrijdagen de nummers 1, 196, 304, 262 en 169. Verdeeld over 8 groepen per dag kunnen vandaag en morgen genieten van de keuring aan de hand in de driehoeksbaan. Het zijn de beste jonge hengsten van hun jaargang. Bijna allemaal sterhengsten. Ze proberen na deze tweede bezetting een plekje te wachten voor de volgende ronde, de voorrijdagen. En u kunt op de site van het KFBS de uitslagen ook weer live volgen. Eerste voorrijdag in dit jaar staat gepland in juni. En de hengsten worden tijdens deze tweede bezetting aangewezen voor de voorrijdagen onder voorbehoud van een voetsperma-onderzoek. Dat kan nog tot 15 mei.
En natuurlijk de veterinaire keuring direct na aanwijzing van deze tweede bezichtiging. Uitslag vindt u maandag 19 januari aanstaande terug. Gaan we beginnen aan groep 3. Eerste hengst in de derde groep is catalogus nummer 28. Kijk naar nummer 28, nummer 28, de nummer 28, Waldo RN. Van is Teamen 503, wordt een sterk aanmerking van Menne 496, voor eigenaar R. Lichtenberg in Hardenberg. Nummer 28 dus. Teamen 503, Menne in de moederlijn Menne 496 en dan Jerke 434. Vanaf vandaag zitten ook de vertalers weer op hun posten. Onze buitenlandse gasten kunnen gebruik maken van een vertaalheadset. En de hengstkeuring is via livestream bij Omroep Friesland te volgen in de verschillende talen. In het Duits vertaald door Lisa Weekman, Engels met Kelly Verbeem en Spaans met Ruben Boscha. You can order your headset for the translation at the KFBS stand in the shopping village.
Volgende hengst maakt zijn opwachting in de tweede bezichtiging van deze KFPS hengstenkeuring. We gaan kijken naar hengst nummer 278. 278 zo dadelijk opgesteld. Nummer 278. 278. De nummer 278. Whisper d'Ambin. Een zoon van Herre 524. Moeder is een ster bij Vrendenberry van Lolke 371. In de catalogus kunt u nog even de stokmaat noteren. 1,69 meter is die nu gemeten. Er staat een heel andere stokmaat op het scherm. Maar is dus 1,69 meter with a height of 1,69 meter. Hengst is gefokt en in eigendom van Earl Levrison d'Ambin in Ménitrol in Frankrijk. De nummer 278, Herre 524, dan Lolke 371 en Jacob 302.
Een dag genieten van de jonghengsten. In dit geval weer een hengst van 2023. U vindt alle gegevens van deze hengst onder nummer 110 in de catalogus. 110 dus. 110, 110, Sandys, Wander van Bokkum. Een zoon van Walter 513. Een stermerrie van Johannes 484. Gefokt door Bouke de Boer in Nes. En in bezit van stoeterij Friese Visser Drachten en Merde Veurink uit Hengelo. De nummer 110, Walter 513, maal Johannes 484 en Odde 376.
Alle hengsten zorgvuldig voorbereid op hun opwachting hier in de tweede bezichtiging. Daar is hard aan gewerkt. Pieken op het juiste moment, daar draait het om. We gaan naar catalogus nummer 64. Nummer 64 in de keuringsbaan. Dit is de nummer 64, de nummer 64, 64, Isbrand D. van de Ridderdijk. Is een zoon van hengste Epke 474 uit de stermerrie van Alwin 469, gefokt en in bezit van A. Duiven Lettinga in Hartwert. De nummer 64, Epke 474, dan Alwin 469 en Andries 415. Volgende hengst is binnen. Weer mooi in beeld gebracht door Omroep Friesland. We kijken naar de nummer 320. Catalogus nummer 320.
De hengsten Ietsen van Lansdouwen. 320, 320 320. Ietsen is een zoon van Herre 524, uit een stermerrie van Alke 468, gefokt door WP Gerbrandi in Ernsum en de eigenaar P&M Tank uit Vragender. Catalogus nummer 320 van Herre 524 maal Alke 468 en dan Olof 315. Bezichtiging nummer 2 van hengst nummer 345, catalogus nummer 345.
45. It's the number 345, die nummer 345, 345. Jonte van Koenenhof. Betreft hier een zoon van Johannes 484, moeder een stermerrie van Maurits 437. In Duitsland gefokt, net over de grens bij Limburg, door M. Bongaerts uit Sonsbeck. En de eigenaar Hendrik Eppinga in Oud-de-Mirdum. Nummer 345, Johannes 484, dan Maurits 437 en Onne 376.
gaan naar de laatste hengst in deze groep. Catalogus nummer 195. Presentatie dus van nummer 195, 195, 195, Wereld van de Lange Rielen. Betreft hier een zoon van de hengst Teun 505. Een ster triple A-merrie van Duurt 473. Hengst is gefokt door Bert Cornelis in Lichtaard. Eigenaren T. Zwane in Helmond en Hestegaarden, Beek en Donk. 195, Teun 505, maal Duurt 473 en dan Volkert 353. En dat waren de hengsten ingedeeld in de derde groep, tweede bezichtiging hengsten. We gaan ze nog een keer in de groep terugzien. En dan gaat ook de hengstenkeuringcommissie doen. Bekijkt ze nog een keer van top tot teen. Belangrijke beslissingen die vandaag genomen worden. Wie gaan er door richting de voorrijdagen uit deze derde groep? We gaan het zo dadelijk vernemen. Spannend muziekje er alweer achter. Ze komen er weer aan.
Mooie groep jonghengsten hier in de baan. Veelal ook met preferente vaders of grootvaders. En even leuk om te vertellen, er is een heel mooi boek uitgebracht op de markt. En allemaal preferente hengsten. Daarin rijke historie. Vanaf het begin alle preferente hengsten afgebeeld, mooie foto en alle informatie. Dat nieuwe boek is te koop bij de stand van het KFPS. Hengstcommissie is eruit als het gaat om de toewijzing van de hengsten uit groep 3 richting de voorrijdagen. We gaan het zo dadelijk weer vernemen van onze voorzitter Corrie Terpstra. De uitslag van groep nummer 3. We starten met nummer 28. Een hele jeugdige hengst die iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel voldoende in het front is. Ook in de totale bouw iets gerekt is. Maar wel voldoende aansluiting heeft. Voldoende lengte in het kruis. Een hengst met een goede voorbeenlengte. Het beenwerk is hard, van goede kwaliteit. Is ook correct in de bewegingsafloop voor. In de stap zien we een voldoende takmatige stap die toch nog op dit moment wel iets kort en iets gehaast is. Zou iets meer lichaamsgebruik daar ook in mogen laten zien. In de draf zien we een hengst die met heel veel balans loopt. Ook opwaarts loopt en kan schakelen met een ruim uitleggend voorbeen. Vanwege de jeugdige opdruk en de goede draf gaat hij mee naar de voorrijdagen. Een hengst met voldoende rasopdruk, veel behang, een verticale hals. Hengst met een hele goede schouderligging is correct in de bovenlijn. Zou iets meer lengte in het voorbeen nog mogen hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap maakt hij een voldoende ruimte, ook voldoende takmatig, maar zou nog iets actiever daarin mogen zijn. In draf zien we een hengst die toch iets zwaarmoedig is, de lichtvoetigheid iets mist, ook iets meer tot dragen mag komen, ook iets meer aansluiting in de bovenlijn mag laten zien. Deze hengst krijgt vandaag geen uitnodiging voor de voorrijdagen. Nummer 110, een hengst met een goede rasuitstraling, edel hoofd, ook een lange hals, beschikt over veel behang. Zou in totaliteit iets opwaartser gebouwd mogen zijn, ook iets meer aansluiting in het rug mogen hebben. Dus iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen, is ook week gecoat. De stap is voldoende takmatig, maar zou iets meer lengte in de pas mogen laten zien. In de draf zien we een hengst die toch iets op de voorhand blijft. Ook iets weinig balans en gedragenheid toont. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 64, een hengst die iets naar voren gebouwd is. Wel met voldoende front, ook
Een correcte schouderligging die iets meer lengte mag hebben, is voldoende in de bovenlijn. Heeft een iets hellend, maar wel een lang kruis. Het beenwerk is correct, ook correct in de achterbeenstand. In de stap zien we een stap die wel voldoende ruimte maakt, maar die iets meer regelmaat en gelijkheid in de pas mag laten zien. In de draf mist deze hengst de kracht, blijft erg op de voorhand lopen. Ook deze hengst krijgt geen uitnodiging voor de voorrijdagen. ...320, een hengst met heel veel rasuitstraling, een edel hoofd, ook veel behang... ...die iets zwaar is in de hoofd-halsaansluiting. Wel een hengst met veel front. Ook een correcte bovenlijn. Hengst zou in totaliteit iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Het beenwerk is van een goede kwaliteit, is iets sabelbenig in het achterbeen. In stap zien we een hengst die actief en ruim stapt. Ook correct is in de bewegingsafloop in stap. In de draf zien we een goed achterbeengebruik met veel buiging. Ook veel ruimte. Zou nog voor het hele mooie iets meer oprichting mogen laten zien. Maar heeft genoeg over in stap om mee te nemen voor de voorrijdagen. Nummer 345, een hele jeugdige hengst met heel veel voorbeenlengte. Ook een lange hals, is iets strak in de bovenlijn. Zou ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Heeft heel fijn en hard beenwerk. In de stap zien we een stap die toch iets kort is, maar wel voldoende actief en voldoende tact laat zien. In de draf zien we een hengst die heel lichtvoetig loopt met heel veel souplesse. Ook het voorbeen heel ruim uitlegt. Ook deze hengst gaan we meenemen naar de voorrijdagen. Dan de laatste van deze groep, nummer 195. Een hengst die iets jeugdiger in zijn opdruk mag zijn. Wel een goede rasuitstraling heeft met veel behang. Hengst die een verticale hals heeft die iets meer lengte mag hebben. Hengst beschikt over een hele sterke bovenlijn. Het beenwerk zou meer kwaliteit mogen uitstralen. Dus ook kort gecoat. In stap zien we een voldoende actieve en taktmatige stap. Zou het voorbeen daarbij iets ruimer mogen wegzetten. In de draf zien we een hengst die toch de gedragenheid op dit moment mist. Ook iets meer ruggebruik mag laten zien. Ook iets meer kracht vanuit het achterbeen mag tonen. Deze hengst gaan we niet meenemen naar de voorrijdagen. Nog even samenvatten, uitgenodigd voor de voorrijdagen vanuit groep 3, catalogus nummer 28, 320 en 345. Fokkers-eigenaren, gefeliciteerd met dit mooie succes. En de huldiging van de Fokkers-eigenaren zal plaatsvinden na de bekendmaking van groep 4. Want daarmee gaan we nu de keuring vervolgen. Heren ringmeesters, de volgende hengst mag binnen.
KFPS Hengstenkeuring 2026. We gaan naar de vierde groep tweede bezichte hengsten. Als eerste daarin de presentatie van hengst nummer 72. Nummer 72 opgesteld voor de hengstenkeuring commissie. Het is nummer 72, 72, Ithaca van Ridderdijk. Betreft een zoon van hengst Teun 505 uit een ster dubbel A-merrie van IJsse 489. Fokt en in bezit van mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Dus de nummer 72, Teun 505. Daarachter IJsse 489 en dan Beert 411. Hoefsmid, graag even melden bij de veterinair. Hoefsmid, graag even naar de veterinair. Dank u. Tweede bezichtiging van hengst nummer 268.
Vertaligers-nummer 268. Number 268. 268. 268. Inte van den Meulenpad. Is een zoon van Alger 522. Uit de stermerrie van Alke 468. Gefokt bij J.M. Jansen in Vogelwaarde. En in bezit van 9 pk uit Rohel. Dus nummer 268, Alger 522, dan Alke 468 en Gjalt 426. 9 pk eigenaren. Beoordeling van hengst nummer 176.
176 opgesteld. 176 in die arena. 176, 176. Ivo van Boengarten is de naam. Treft hier een zoon van Wander 512 uit een stermerrie van Omer 493. Gefokt door Vanessa Boengarten uit Baar-Freidingen. En dat ligt in Duitsland. En in bezit van stoeterij Friese Visser en Merle Veurink. Dus de nummer 176. Zoon van Wander 512, Omer 493 en dan Anders 451. You can
Om deze KFPS hengstenkeuring. Bezichtiging nummer 2 van hengst nummer 77. Nummer 77 in de keuringsbaan. Nummer 77, 77, Inse RV. Zoon van Tjebbe 500 uit een sterpreferentenmerrie van Harmen 424. Gefokt door mevrouw Van der Meulen Veenje in Garijp. Eigenaren H. de Jong en J. van der Zijp in Oude Haske. Dus de nummer 77, Tjebbe 500. Daarachter Harmen 424 en Jasper 366. We gaan naar de presentatie van de hengst nummer 332. Nummer 332, 332, 332, 332. Wieger van Wetterzicht is opgesteld. Is een zoon van Herre 524 uit de stermerrie van Johannes 484.
Gefokt door Gert van Dijkhuizen, Margriet Gevion in Vallega. We hebben een nieuwe eigenaar. U kunt noteren als eigenaresse mevrouw J. Krul in Steenwijk. De nummer 332 van Herre 524 maal Johannes 484 en dan Oege 267. Nieuwe eigenaresse mevrouw J. Krul uit Steenwijk.
Hengst nummer 346 in de keuringsbaan, nummer 346. 346, 346, winner Utergrachten. De vader is Gosse, 526. Moeder sterpreferent van Alwin 469. Hengst is gefokt door MHA Schothorst in Soest en de eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Dus nummer 346, Gosse 526 maal Alwin 469 en dan Standard 447. Drinking and smoking and I had my friends along. But now that I'm back in bed with you, it seems that I wasted my time. Let's start a fire cause I am not tired and you slept long enough. I'll never be clever, no royal and such, just wanted to feel my love. So let's squeeze together, make it now or never, make it last forever. Know that I'm troubled sometimes. Let's squeeze together, make it now or never, make it last forever. Know that I'm troubled sometimes. I hope you feel me. Please don't you get me wrong. You mean the world to me. Say by your loving for me. I hope you feel me.
Bezichtiging van hengst nummer 356, catalogus nummer 356. De nummer 256, die nummer 356, le nummer 356, Wouter van de Brink. Ook een zoon van Gosse 526, gefokt uit een stermerrie van Alwin 469. Fokker-eigenaar Notenboom Scholte in Vegelinsoord. Dus de nummer 356 van Gosse 526 dan Alwin 469 en daarachter de hengst Hengse 354. Kent inmiddels de procedure, is de laatste hengst in deze vierde groep. Zodanig bekendmaking wanneer de hele collectie weer binnen is. En dan gaan we weer huldigen. De hengsten die worden doorgewezen naar de voorrijdagen. Daarvan verwachten en de fokkers en eigenaren voor een mooi fotomoment in de piste. We gaan dus groep afsluiten. Kijken naar hengst nummer 308. 308 is binnen. 308. 308. 308. Jannes van de Wikkeslieden. is een zoon van Gjalt 426 en een sterdubbel A-merrie van Menne 496.
Gefokt en in bezit van Stephanie Dietrich uit Meinershagen in Duitsland. Dus de nummer 308, Gjalt 426, dan Menne 496 en Meeuwis 438. En dat waren alweer de tweede bezichtiging hengsten uit de vierde groep. Prachtig om te volgen. Mooi dames en heren om deze jonge talenten aan ons voorbij te zien komen. Slechts een gedeelte kan door richting de volgende stap, de voorrijdagen. En welke hengsten dat zijn uit groep 4, dat gaat de hengstkeuringscommissie zo dadelijk weer kenbaar maken. Waarna wij gaan huldigen de fokkers-eigenaren van de aangewezen hengsten uit groep 3 en groep 4. En dan is er lunchpauze.
spannend muziekje erachter. En een laatste kritische blik van de hengstenkeuringcommissie. Mooie groep hengsten hier bijeen. Prachtig voorbereid om hier te shinen. Om hier op het juiste moment te pieken. Uitslag groep 4. De uitslag van groep 4. We beginnen met nummer 72. Een royale hengst met een goede rasuitstraling. Veel front, ook veel behang. Een hengst die in de totale opdruk wel iets meer jeugd uit mag stralen. Een hengst heeft een correcte bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is correct gesteld, zou iets meer kwaliteit mogen hebben. In stap zien we een actieve en takmatige stap. In de draf zien we een hengst die beweegt met een heel krachtig achterbeen. Veel buiging heeft in het achterbeen. Nog iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Maar in zijn totaliteit wel kwaliteit laat zien. We nemen de hengst mee naar de voorrijdagen. ...268, een hengst met een voldoende jeugdige opdruk. Ook voldoende rasuitstraling. Heeft een lange hals, iets stijl in de schouder. Is sterk in de bovenlijn. Een hengst met veel lengte in het voorbeen. Maar die iets meer lengte ook in het kruis mag hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Maar iets sabelbenig in het achterbeen. De stap is voldoende takmatig, maar zou iets actiever mogen stappen. Ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. In de draf zien we een draf met voldoende ruimte. Maar de hengst mist daarbij nog het krachtige en doortredende achterbeen. Mist ook zo nu en dan de balans. Deze hengst nodigen we niet uit voor de voorrijdagen. Nummer 176, een hengst die iets jeugdiger in zijn opdruk mag zijn. Wel voldoende rasuitstraling heeft, edel hoofd, is iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Is wel een verticale hals. Hengst zou
in de bovenlijn iets gesloten mogen zijn. Met name de aansluiting rug-lenden kan iets sterker zijn. Hengst beschikt over een iets hoog en hellend kruis. Het beenwerk is voldoende droog. In stap laat de hengst een voldoende ruime en actieve stap zien. In de draf zien we een draf die meer oprichting mag laten zien. Meer lichaamshouding. Hengst drukt daarbij de rug iets weg. Blijft ook hoog in het kruis. Ook daar iets meer draging en balans mogen laten zien. Hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 77, een jeugdige hengst die evenredig gebouwd is. Met een verticale hals, een goede schouderligging. Ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is voldoende droog, iets sabelbenig in het achterbeen. In stap zien we een takmatige en actieve stap die correct is in de bewegingsafloop in het voorbeen. In draf zien we een draf die heel lichtvoetig is, ook krachtig vanuit het achterbeen doortreedt met een goed zweefmoment. Deze hengst gaat mee naar de voorrijdagen. ...332, een hengst die iets de luxe rasuitstraling mist. Wel een hengst met veel front, maar drukt toch iets de onderhals eruit. Is voldoende correct in de bovenlijn, wel erg hellend in het kruis. Het beenwerk is hard en droog, wel iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. In de stap zien we een stap die iets ruimer mag zijn, ook iets actiever mag doorstappen. Is iets toontredend in de bewegingsafloop in het voorbeen. In de draf zien we een draf met voldoende ruimte, ook een goede buiging in het achterbeen, maar zou meer lichaamshouding en meer oprichting mogen laten zien. Hengst gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. ...346, een hengst met voldoende jeugdige opdruk. Die iets stijl is in de schouder. Een hengst met een vrij strakke bovenlijn. Wel een hengst die hoogbenig is met veel lengte in het voorbeen. Heeft een erg hellend kruis. Hengst beschikt over fijn en hard beenwerk. In de stap zien we een stap die duidelijk meer tact moet laten zien. In de draf... draaft hij erg op de voorhand, mist daarbij bij de kracht vanuit het achterbeen, zou ook meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Deze hengst gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. ...356, een hengst met heel veel... rasuitstraling en verticale hals, beschikt over heel veel behang. Heeft een correcte schouderligging, is sterk in de bovenlijn. Iets hellend in het kruis. Het beenwerk is hard en van goede kwaliteit met voldoende royale hoeven. De stap is voldoende takmatig en ruim. In draf zien we een draf die meer tot dragen mag komen, ook... meer oprichting mag laten zien, ook meer lichaamsgebruik mag laten zien. Ook deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. ...308, een hengst die lang gelijnd is en duidelijk luxer in de rasuitstraling mag zijn... Met een correcte voorbeenlengte, ook correct in de bovenlijn, is wel erg strak op de lendenen. Hengst beschikt over royale hoeven met voldoende droog beenwerk. In de stap zien we een stap die meer regelmaat mag laten zien, ook meer lichaamsgebruik mag laten zien. In draf
blijft de hengst erg op de voorhand lopen. Mist daarbij ook de kracht in het lichaamsgebruik. We missen ook in draf zo nu en dan de tact. Deze hengst gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nog even samenvatten. Proficiat aan de fokkers, eigenaren van de hengsten nummer 72 en 77. Deze beide hengsten worden uitgenodigd voor de voorrijdagen later dit jaar. Die twee hengsten komen terug en daar willen we graag bij hebben nummer 28, 320 en 345. Fokkers, eigenaren van de aangewezen hengsten. U wordt weer vriendelijk verzocht deze kant op te komen. De piste is voor u. Mooi moment, weer een etappe verder, dames en heren. Op weg naar het felbegeerde KFPS stamboek hengstenbewijs. Welke hengsten zullen uiteindelijk worden ingeschreven? Dat is nog een lange weg te gaan, zoals eerder vermeld. Maar een mooie collectie hengsten komt weer binnen. Feestmoment voor fokkers, eigenaren. Winterdames alweer paraat in de piste. We gaan huldigen de mensen achter cadavers nummer 28. Waldo RN, zoon van Tiemen 503, maal Menne 496. Fokkers, eigenaren R. Lichtenberg in Hardenberg. Gefeliciteerd. ...320 Ietsen van Lansdouwen, zoon van Herre 524, maal Alke 468. De fokker WP Gerbrandi in Insum, eigenaren de heren Tank uit Vragender. ...345 Jonte van Koenenhof, zoon van Johannes 484... uit de merrie van Maurits 437 in Duitsland geboren in Sonsbeck bij Embogaerts en in bezit van Hendrik Eppinga, Oude Midden. 72 Ithaca van de Ridderdijk, zoon van Teun 505 uit de merrie van IJsse 489, fokker-eigenaresse mevrouw Duiven-Lettinga, Hartwet. En tot slot de nummer 77, Inse RV van Tjebbe 500, maal Harmen 424, gefokt door mevrouw van der Meulenveentje in Granijp, met als eigenaar H. de Jong en J. van der Zijp in Oude Haske. Mooi fotomoment weer vastgelegd door DigiShots. Hulde van de Hengstenkeuringcommissie. Vol vertrouwen gaan de hengsten op weg richting de voorrijdagen. Spermaonderzoek moet goed zijn en de veterinaire keuring direct na afloop van deze tweede bezetting moet ook uiteraard goed zijn. Nou, de bloemen worden uitgedeeld. Dit is uw moment, fokkers. Altijd mooi. Mooie woorden van de Hengstenkeuringcommissie bestaande uit Corrie Terpstra van der Meer, Ellen van Gastel en Popke van der Meulen.
Ja, lachende gezichten, dames en heren. Proficiat nogmaals, fokkers-eigenaren. Dit zijn van die mooie momenten. De hengsten zijn in beweging gezet. Op weg naar de pauze. Nog één keer genieten van de kwaliteit van de hengsten uit de tweede bezichtiging van de groepen 3 en 4. Met de lat ligt hoog dit jaar. Met deze huldiging zijn we gekomen aan het eind van het morgenprogramma. We gaan de lunchpauze houden. Dames en heren, veel plezier bij de standhouders in het Strodorp. Die zitten al op u te wachten. Loop er eens even naartoe. Even een bezoekje brengen aan het Strodorp. En dan zien we u vanaf 12:15 terug. Dus om 12:15 beginnen we weer. We'll start again at 12:15.